Ja. Dank u wel, dank je. Leuk dat er is. Welkom. Bedankt voor het komen. Ja, kijk, wat je ook wel eens ziet van mannetjes, de haantjes. Ik denk dat dat bij vrouwen minder is. Ik denk dat wij echt kijken naar van nou, wat willen we bereiken, hoe kunnen we dat bereiken. En het maakt niet uit of dat dan uit de koker van mij komt of van iemand anders. Als het resultaat maar ja, goed is en naar wens is. Dus meer die scoringsdrang is er denk ik bij vrouwen misschien wel minder. Ik vind het fantastisch dat jullie allemaal zijn gekomen. Ik ben niet van het praten, daar is Suzanne voor. En dat is inderdaad denk ik in de laatste 15, 20 jaar echt veranderd. Dus daar waar je echt de oude bestuursstijl had van even plat gezegd de overheid, de gemeente bepaalt wel wat goed voor u is. Ja, die tijd is voorbij. Het gaat nou ook dat ideeën van onderop borrelen, dat inwoners en bedrijven ook zelf met ideeën naar de gemeente kunnen komen. En je bent dan veel meer in de rol van faciliteren en begeleiden en kijken hoe je dingen mogelijk kunt maken, als dat je als overheid bepaalt hoe het gaat. En ja, ik denk dat wij als vrouw zijnde, als je dan daar nog heel even naar terugkijkt, ja, dat is denk ik wel een eigenschap die vrouwen wel toegestaan is, ja. Ik ben geboren in Heerlen, dus Gulpen-Wittem en deze regio was het uitloopgebied ook voor mijn ouders om te gaan wandelen en om op mooie dagen hier te genieten. Ik heb net heel even met je vader staan te praten. Ik weet niet waar die nou staat. Oh, daar staat hij, meneer Vaassen. 1974 was het, hè? Toen begon hij hier een pension. En ik heb begrepen dat er wat pannenkoeken geserveerd werden. En volgens mij is dat echt een gouden greep geweest. Wel even? Jullie komen Nee, dat het eerste. Ja. 2 tikken op de neus. Kom je dichterbij, Suzanne? Kom je dichterbij jullie doen? Ja, nog een. Ja, nog een. Ja, nog een. En wat hier gebeurde is nog nooit gebeurd. Je mag dan met een houten hamer op het neusje van de koperen kraan slaan. En op een of andere manier was de verbinding tussen de kraan met het vat niet helemaal op orde en liet de kraan even los. Maar uiteindelijk is het dan toch met hulp van nou ja, onder andere de directeur van de brouwerij gelukt om het mooie trippelblond uit het vat te krijgen. Ja, de volgende burgemeester. Jongens, proost. Mooi kind. Ja, dat is wel lekker. En even de microfoon hier, proost. Ja.